Ons Jetje heeft een goed probleem, er is wat aan de hand. Zijn tegenvaste oven is er altijd rammeland. Wat moet ik aan dit zuid mee goed, wat doe ik op mijn snoet? Ja, van en mug en dat is wat, maakt ze een olifant. Maar heb je lust om nou toch heel erg goed? Vaste oven zit niet in de klei, maar zit in de rood. Aan dit en ik loop en zit dan in de stier. Ik zie niet in de winkel, de buiten was me niet. Wat moet ik aan de zuid mee doen, wat doe ik op mijn zoek? En zonder was ik keurig jong en met nooit vind ik goed. Maar jongens, dan moet toch heel erg goed. Vaste oven zit niet in de keien, maar zit in de boek. Als zonder in de kop de zak zit altijd nog wel wat. Ik heb me nooit van niet en zet ik was de lopen stad. Dat is nog maar één, de moeiste zit, dat is nog maar één.